klagen. Net zolang dat je vrolijk bent. Een beetje stresspuntje. Dus het is wel leuk om naar vooruit te kijken. Goedemorgen, het is woensdag. Ze gaat naar school en ik ga met de auto, want nu is het heel even droog, maar het zeikt van de regen elke keer. Het is echt niet normaal. En ik moet best wel boodschappen halen voor vrijdag sowieso. Ja, voor mijn kinderfeest. Dat is overmorgen. Ja, dat is over 2 dagen al, hè. Dus dat gaat echt heel snel. En ik ben over 3 dagen jarig. Ja, dan ben je al 8. Dat ben ik 7. Oh, 6. Stom. 7. 2. 7. 1. 7. Jaar erbij. 7. 1 jaar erbij. Dat klopt. Goedemorgen, vrolijkheid. Sarah is niet altijd heel vrolijk in de ochtend. En dan moet ik het altijd plagen. Plagen. Net zolang dat je vrolijk bent. Het is wel weer echt mijn ochtend. We gingen de auto uit en ik denk, nou, je zag het zonnetje een beetje doorkomen en de lucht weer wat blauwer. Ik denk, we lopen wel even zonder paraplu naar de auto. Nou, ik heb het geweten. Ik ben helemaal doorweekt. Echt, ik stond voor het raam om nog even te zwaaien. Maar Sarah, die stelde het heel erg te kletsen op de gang. Ik denk, nou, jammer dan hoor. Dat ik zeg ook als je opschiet. En dat doet ze niet, dus het ging steeds harder. Het gaat echt, echt los. Oh ja, nu zit ik in de auto en stopt het. Echt, hoe dan? Ik heb deze trui maar even aangetrokken, want ik heb het echt koud. Ik hoop dat het vanmiddag wat warmer wordt, maar voor nu is het warm. En Marco kwam met een heleboel dingen van, oh, dit moet weg en uitgezocht worden. En ik dacht, oh, ik ben al zo'n stuk onderweg en nu dit. Dus dan slaat de stress bij mij echt toe. Maar ik ga dadelijk alles uitzoeken en dan beginnen om het gewoon even op zolder op een goede manier weg te zetten. Maar die zolder moet voor de kindjes die zaterdag komen ook speelbaar zijn. Dus ik ga daar heel erg druk mee aan de slag zijn even vandaag en morgen. Vanmiddag kwam ook mijn schoonvader voor Sarah's verjaardag. Dus het is gewoon even all hands on deck. En handen tekort. En dit zijn altijd echt de stressvolste dagen van mijn leven. Terwijl ik het ook wel weer leuk vind als alles voor elkaar is en alles gelukt is. En dat blije gezichtje. Dus ik weet wel waar ik het voor doe. En dat scheelt zoveel. Maar goed, ik ga het doen, want anders lukt het nooit. En ik zie jullie straks gewoon weer. Ik ben onderweg naar school. Ik ben zo blij, want het is droog en het zonnetje schijnt. Echt super fijn. Nu hopen dat ze echt heel snel naar buiten komt. Want ik heb een 10-minuten gesprek. En die had ik natuurlijk heel strak gepland. Ik weet niet of ik dit vanochtend verteld had, maar dat vertel ik nog een keer. Maar die had ik straks gepland, want ik denk, dan ben ik de eerste als ze uit zijn. Dat is ideaal. Maar ik moet nu telefonisch opeens, in ieder geval via beeld bellen. En dan is het opeens heel krap, want dan moet ik op tijd thuis zijn. Dus als ze laat is, ga ik het niet redden. Het is een beetje stresspuntje nu. Het is Bodhi time! Cutie pie! Hallo Bodhi! Hallo Bodhi. En opa vond Bodhi ook leuk, hè? Doe maar niet met je pop, Sarah. Dat is voor een konijntje niet heel fijn. Hé, hey, opa vond Bodhi ook zo leuk, hè? Nee, hij wilde hem eigenlijk niet aaien. Nee, hij wilde hem niet oppakken. Hij heeft hem wel geaaid. Ja, niet zo lief. Niet daar, hier. Ja, dan gaat hij zijn kopje wassen. Hij deed kopje wassen. Hij zit echt zo chill. Oh, ik ben moe mensen, echt. Ik heb een heel stuk van die zolder al leeg. Ik heb alle rommel die weg moet, heb ik een hele mooie hoek voor gemaakt, dat ik daar later mee weg kan. En dan kan ik morgen het laatste uit de woonkamer in ieder geval weghalen. Dan het speelgedeelte even helemaal goed stofzuigen, schoonmaken. En dan is het in ieder geval verjaardagproef. Ben ik zover als ik wilde? Nee, bij lange na niet. Maar
dan krijg ik het in ieder geval ver genoeg dat het acceptabel is en dat ik ermee kan leven. Dus dat is op zich wel prettig. En oh, echt. Ik ben kapot. Mark ging vandaag door zijn rug, dus die kon helemaal niks. Dus de tuin lag stil. Die kon ook niks helpen. Dus daar was ik echt zo verschrikkelijk van. Maar goed, ik heb gisteren niet geëdit, want toen was ik tot heel laat met Kitty bezig. Dus ik ga even snel twee vlogs editen. En we zijn ondertussen ook First Date van de NPO aan het kijken met zo'n grappig programma. Zo leuk. Ik ben helemaal bij met editen. En Marco die is naar de supermarkt, die gaat wat lekker halen. Dus we gaan zo lekker chippies eten. En dan gaan we het nieuwe seizoen van Undercover samen kijken. En dat vind ik wel heel leuk, want ik vond seizoen 1 echt heel goed. En ik weet al dat ze begonnen zijn met seizoen 3 opnemen, want dat was pas op de radio. Dus dat is wel leuk om naar vooruit te kijken. We hebben net Undercover gekeken en toen ging Marco naar bed en toen kon ik het niet laten. Heb ik nog even een stukje Jane the Virgin gekeken. En nu ga ik lekker mijn bedje in. Dus ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je nog niet geabonneerd, klik hieronder even op abonneren. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!